Manders. We zijn hier in het Amphion in Doetinchem. We gaan over een paar uur het Koningsconcert spelen. Wij gaan vandaag 2 Arabische nummers spelen. Habibi, gezongen door Omar, en Lamouni, gezongen door Alm. Band geworden en dat hadden we eigenlijk nooit kunnen verwachten. Ben je nou heel nieuwsgierig geworden wat ik helemaal snap met deze knappe mannen om me heen? Het zijn ook nog eens fantastische muzici, dan kijk gewoon naar het Koningsconcert, want het wordt gewoon super vet.